Assalamu alaikum en welkom bij een nieuwe video van de Healthy Sisters. Welkom, leuk dat jullie weer kijken. We hebben deze week we zeggen met alles onze favorieten. Ja. Maar gewoon één van onze favorieten die ik zelf regelmatig maak. We hadden eigenlijk voor vandaag een andere Marokkaanse recept, maar wij waren bezig met het voorraadje voor deze week. Ik dacht van hey. Laat het gewoon maar meteen filmen. Ja. Dan weten jullie ook hoe wij onze bananenbrood maken. We maken wel best wel lange tijd. Ja, in de loop der jaren hebben we natuurlijk al heel veel varianten gemaakt. Ja. We zijn eerst echt heel basis begonnen. En eigenlijk steeds meer zijn we gaan experimenteren. Ook met, met de melen, met de pitten, met de noten, noem het maar op. De basis is natuurlijk wel het bananenbrood. Ja. En vandaag maak ik eigenlijk een wat op dit moment gewoon het meest favoriete is. En heel erg bezig eigenlijk ook wel. Klopt. Tegelijkertijd moet ik ook wel willen zeggen dat ik eigenlijk mijn bananenbroden. Ik maak eigenlijk elke keer weer iets anders. Ja. Ik kijk wat ik in de kast heb, ook qua verschillende noten, qua verschillende wat je hebt. Ik had ook al meel, ene keer speldmeel, dan amandel. Ja. Vandaag gaan we een mengelmoes maken. Dus het is voor mij ook heel verschillend. Ja. Ja. Ja? Dus kijk mee. Wat hebben wij nodig? Natuurlijk bananen, eieren. Dit is een mixje van amandelmeel en speldmeel. Dit zijn gemengde noten met ook pitjes, dus ook pompoenpitten er doorheen. Havermout, de grove variant nog. En ontpitte dadels, dit is om het zoet te maken in plaats van de suikers. Heel klein beetje zeezout straks. En wijnsteenbakpoeder. Wij verwarmen de oven voor op 180 graden. Het eerste wat we gaan doen is dat we beginnen met de vloeibare producten. Dus de eieren en de banaan. Die gaan we mixen in de... Even in stukjes. Ja. En het is natuurlijk ook wel aan te raden om gewoon echt wel rijpe bananen eigenlijk. Ja, hoe rijper hoe beter. Ja. Dus niet die hele goede bananen nog. Nee. Okay. En dit gaan we mixen. We doen er ook de dadels bij, Rashida. Be my guest. De dadels zitten erbij. We doen nu een snufje zout en de bijensteenbakpoeder erbij. Ja, wel een heel klein beetje maar, hè? Dus niet te veel. Ja. Oké. Of wat ik eigenlijk ga doen, dat is misschien ook al, dat is misschien ook een tip voor thuis. Dus om de wijnsteenbakpoeder meteen al met de meel te mengen. Dat mag je eigenlijk al meteen al doen. Ja. Zo. Voordat hij in de machine gaat, zeg maar. Ja. Kijk, je ziet misschien dat ze wel kunnen zien dat er echt twee soorten. Echt een goede kleurverschil zit. Zie je dat? Dus amandelmeel hebben we gebruikt en speldmeel. En dat hebben we ook natuurlijk dat bewust gedaan, ja niet natuurlijk, maar ik probeer hem echt zo vaak uit. Ik heb ook een keer alleen maar met amandelmeel gedaan en dan vind ik het heel erg overheersend. Maar als je dat een beetje mengt met een andere soort meel, met een boekweitmeel of wat dan ook, dan is het, wordt het er echt een cake. Het is wel heftig. Ja, en met amandelmeel wordt het best wel slap uit. Ja, klopt. Rashid, heb je er nog meteen een havermout bij? Ja. En het ziet er al heel goed uit, hè? Ja, heerlijk. Oh, ik kan hier zoveel genieten met een kopje thee straks. Yes. Zo. De noten laten we echt op het eind, anders moet je wel die grove bite in de cake nog hebben. Brood, zeg maar. Ja, soms houden we juist wel wat fijner te stampen, maar ik vind wel heerlijk. Stampen nog wel. Ja, lekker toch? Voeten. En dan last but not least. Ja, ik zei het net al. Je kan en heel even laten mixen de noten. Ja. Of gewoon zo grof er wel doorheen laten. Normaal niet mixen. Maar een heel klein beetje mixen. Ja. Want dan is het net te groot. Maar we houden wel de bite erin. Let wel dat je noten gebruikt die ongebrand en ongezout zijn. Ja. Dat zijn de beste varianten. En nu mag jij het hierin doen? Ja, ik. Kijk, ik heb een bak voor, maar ik heb er wel bakpapier in gedaan. Mm-hmm. Vind ik toch makkelijker dan insprayen of invetten of wat dan ook. Nou, mocht je blijven plakken, moet ik hem er zo uithalen. Precies, oké. Nou. En je kunt natuurlijk elke vorm gebruiken, ongeveer 26 centimeter. En om zeg maar, het geheel af te werken, kun je ook kiezen om schijfjes banaan erbovenop te doen. Of noten, we hebben hier gekozen voor kokosrasp. Ja, grove kokosrasp. Ja. We maken het toch net wat vrolijker allemaal als je. Ja, nog wel lekker dan. Met het herfst kunnen we wel wat vrolijkheid gebruiken. We gaan er gewoon automatisch van stotteren. Ja, inderdaad.
Oké. Okay. Dan gaat je ongeveer 40 à 45 minuten in de oven op 180 graden. En daar gaat hij dan. We zijn 40 minuten verder, bijna drie kwartier. En kijk eens aan, jongens. Heerlijk. Ik heb daar straks nog even met een satéprikkertje doorheen geprikt. Weet je wat ik vind? Ja. Ik vind het verrukkelijk. We gaan hem nu uit de bakkenblik halen. En wat ik daar straks dus ook vertelde, dat het zo makkelijk is. Tadaa. We gaan hem nu even aansnijden. Nog warm aan de binnenkant, maar dat maakt niet uit. Je ziet hier de dadels. Nou, een hele cashewnoot. Nou, heerlijk. Gaan we proeven? Ja, gaan we meer doen dan proeven alleen, hè? Wat dan? Ja, maar even. Laten we zeggen, doen we hier snijden. Dus voor jou, dus voor mij. Nou, dat gaan we wel doen, want we gaan hem wel verdelen. Wat ik dan als echt als tip ook meegeef. Ik snij ze eigenlijk altijd in zulke strookjes, zeg maar in zulke plakjes. Ja. En vriezen ze in. Dus ik verpak ze ook echt apart, vries ze in en haal het altijd s'avonds weer uit de vriezer. Dan heb ik 's ochtends gewoon een hele verse stuk gezonde bananen. Ja, en ook gewoon als een tussendoortje natuurlijk. En je zou hem nog zelfs, stel dat je hem op een gegeven moment te droog vindt, dat hij wat lange tijd in de vriezer heeft gezeten of gelegen. Ja. Zeg je dat gezeten? Ja, nog niet gelegen. Dan kun je hem te besmeren met de biologische pindakaas. Ja, heerlijk. We gaan proeven. Yes. Het leukste gedeelte van alle kookvideo's. Alsjeblieft. Ja? Oh, heerlijk. Dan is er ook genoeg nootjes in. Ik dacht, oh ja, man, Jima pak je met noot, maar bij mij zit er ook gewoon noot in. Bismillah. Nou, proost. Ik heb ook een stukje daarom. Lekker zoet. Lekker. Heerlijk. Ik heb natuurlijk ook. Wat voor wat blauwe bessen. Ja. Gooi ik ook wel eens in. Dan. Eigenlijk kan ik al, als je de basis houdt op het meelgedeelte en de verhouding zoals wij ze hebben aangegeven in de beschrijving, ja. Kun je met de noten, kun je de zaadjes, dan kun je altijd even meer spelen. Maar hou wel bijvoorbeeld die bananendadels en de meel, hou die als basis aan. Ja. En de rest mag je lekker meer spelen. Ja. Mijn nootje valt af. Kom jij boven ook. Ja. Bedankt voor het kijken en mocht je het een leuke video vinden, doe dan even je duimpje omhoog. En vergeet je ook vooral niet te abonneren, mocht je nog niet geabonneerd zijn. En we zijn er vrijdag met een nieuwe vlog. En volgende week dinsdag met een nieuwe kookvideo. Ja. En als ik nog even mag zeggen, vergeet niet te stemmen op FIFA 400, jongens. Dank jullie wel voor degenen die wel al gestemd hebben. En tot volgende week weer. Doei. Slemme, doei doei.